En als we dit aan de bel trekken, ja, dan help ik even door met die bollen. Ik ben Hans Disberg, woon aan de Marillalaan 102. We doen nu gezamenlijk als bewoners van de Marillalaan onze eigen tuin. Net zelf weer, dat betekent nu dus dat je net als wij overal woont, zelf je tuin moet doen. Dus zelf je gras maaien, zelf de bloembollen poten en zelf de heg knippen. Eventueel als nodig is, dan helpen we elkaar. Het moet wel gebeuren, het moet ook niks blijven. Daar komt het in principe op neer. Dat willen we graag hier. Hartstikke bedankt dat je even geholpen hebt. Ja. En als we dit aan de bel trekken. Ja, waar het ons om gaat, je eigen tuin doen, wat je in wezen overal moet doen. Ja, dat je het ook zelf naar je eigen idee, naar je eigen inzicht kunt inrichten zoals jij het mooi vindt. De woonmens heeft dus ook een materiaal te pool. Als je dus eventueel geen hark hebt, ja, kun je ook bij de woonmens terecht. Okay. Wat we nu aan servicekosten overhouden, dat kunnen we nu aan de tuin besteden. En dat is belangrijk. Alleen die gasmaaier kun je lenen. Hè? Je moet dus wel zelf het gras doen. Hè? Je krijgt er geen mannetje bij. Nee, okay. Ja. Buiten dat gezond is, vind ik het ook gezellig. Gezellig als ik binnen alleen op de bank zit. Ja, buitenlucht, ja. Het heeft me altijd getrokken buiten zijn.